This is part 2 in a series of how to make listening to others more joyful, and in this part I will demonstrate with my friend Eva how to find strategies for someone to move forward when they have a problem. I'm assuming that you've been watching part 1 in which I've demonstrated how to find the other person's need. Wat zou een fijne bevestiging zijn voor jou om te krijgen? Stel dat ik die man was en ik sta helemaal voor open om bevestiging te geven. Want hoe zou het dan klinken? Heerlijk. So the first way to create a request after you find a need is to simply ask the other person, what could be a way to meet this need? Simply ask it in an open question and trust that they might come up with something that helps them. And in this case, this is actually working for Eva, as you will see next. Nou, mijn eerste reactie is om te zeggen van dat iemand zegt ik blijf hoe spastisch je ook doet. Of zeg maar, hè? Dus wat voor rare bokkensprongen je ook maakt. Ik hou het contact en we delen daarin wat het doet. En ik loop niet weg zonder dat ik heb gedeeld dat ik iets niet fijn vind. Of juist heel fijn vind. My first tip to make a request successful is to make it super concrete. And she's already doing that. She's talking about what she's literally gonna ask the guy or tell the guy. And I even want to make it a little more concrete because she's saying something like, what I would like from you is that whenever I'm behaving a little weird, that then you'll get into contact with me, you stay in contact with me, you'll let me know. And if I would be the guy, I would be wondering, what does it mean whenever I behave a little weird? So you want to get, and one way to make what's helpful is to really imagine that you're the other person, and like how would it come across? Would you know exactly, like really concretely, exactly what you're being asked to do? And in this case, I would not be 100% clear if I would be the guy. So I'm going to help her to do that. Ja. Dus vooral de bevestiging dat ik, die man, dan blijft. En als je zegt rare bokkensprongen, bedoel je dan dat stukje van dat je gewoon spontaan jezelf kan zijn en opeens een knuffel kan geven en dat soort dingen? Ja, dat, maar ook dat ik misschien too much vraag van iemand. En dat iemand dan durft te zeggen, wat je nu doet, daar heb ik geen zin in. Of het is me te veel, of ik heb behoefte aan. Dat iemand dat gewoon, dat ik weet dat iemand anders dat aangeeft. Yeah. The second way to create a request together is for you as a listener to kind of pay attention to options for requests that they are giving themselves without really noticing. Like sometimes people are talking about what they might do, but they don't really transform this into really an action step for themselves. They might not even notice that they're bringing up an idea that they might like to do. So then I just want to check if this would be something that they actually want to do. And that's what I'm doing next in the next fragment. Hij voelt het door die intimiteit en de openheid als iets anders, maar ik heb er geen naam voor. Ja. Zou dat helpen als je er een naam voor had? Helpen. Ja, als ik er een naam voor had en dan de regels die daarbij horen. Als er een handboekje dan bij zou komen van wat, ik vind het gewoon heel spannend als ik niet weet wat passend is. So coming up with a name for the type of relationship she has, I just have a sense it doesn't really work, so I'm gonna do something else. The third way to create a request together based on a need is just to make a suggestion yourself as a listener. And that's what you see me doing next. Ja, dus het zou ideaal zijn als dat vertrouwen er helemaal is van dat hij dat aangeeft. Ja. Als hij meer ruimte wil. Zou je dat bij hem durven of willen checken? Van, ik merk dat ik graag gewoon mijn spontane zelf wil zijn. Maar ik kan me ook voorstellen dat er ergens een grens is. En heb je het idee dat jij dat zou zeggen als dat er is?
Ja, dat zou ik wel durven vragen. Ja. Is het iets waar je enthousiast van wordt? Om het te vragen? So whenever I make a suggestion, I really want to check if this is exactly what they want to do. Quite often people are so used to getting advice that they might just say yes to your suggestion, while internally they don't have a full yes. They don't really want to do this, but they just say yes to avoid kind of the discussion. And this can be kind of lonely, both for them and in a way, usually you kind of notice that someone is like nodding yes, but they're not really enthusiastic. So check for their enthusiasm, and if they don't have a full yes, it could be that actually you're quite close with your request, but there's just a little thing. So check whether it's that maybe it doesn't meet their needs. The thing you propose, it doesn't exactly meet their needs, so maybe you just need to do something really different. It could also be that that in a way they like to do it, but there's another need that doesn't get met when they do this. For example, the need for safety. It might be just very scary for them to do this, and then it could be that you can figure out a way to take a smaller step in the same direction, or to do it together with someone, or there's a lot of options here, so you can really just a bit kind of brainstorm together. And that's that's another way to help them. Ja, nee, wat er gebeurt bij mij is dat ik merk dat ik ik zou dat willen vragen en dan op een komen er ook weer de gedachte van ja, en wat is dan die jaloezie? Dus het is een beetje dubbel, dus toch dat ik denk van, is dit de essentie of lopen er twee dingen? Dat is ook nog een stukje wat nog niet helemaal addressed is, zeg maar nu. Dat stukje van die energie. Ja, dus ik denk dat het niet genoeg is om alleen te zeggen... te dekken waar het speelt. Ja. The last tip I want to give is about what to do when there's no creativity in both of you, maybe, about what kind of requests to come up with. And this means it could be many things, but often it means something's going on the level of needs. So maybe the person really needs time to kind of mourn that so far this need has not been met sufficiently. It can be really a huge thing. Maybe you didn't quite catch the right needs together with them, which is why they still need actually time to find the right need. It can be many things, usually on the level of need, so you can just go back to that. But in this case, actually something else is going on with Eva. She has a need for togetherness, clearly, and she would like to take care of herself in that, to have a bit more independency and more options for herself in that. And this need for togetherness is often linked to already a strategy of doing something with more than one person, so it's kind of challenging. And what I want to do in that case is to juice the need. That's what this is called, juicing the need. And it just means that you're going to ask the other person what it would bring them if this need of togetherness, in this case, gets met. So it means that you're going to ask them actually what need gets met when this need of togetherness gets met. What are you talking about? Okay, this maybe sounds really complicated, but you're gonna get it when you watch the next scene. Heb je een idee hoe dat eruit zou kunnen zien als je het aan jezelf geeft? Als ik die liefde aan mezelf geef, wat bedoel je? Ja, gezamenlijkheid? Ja, het over zorg, gedragen worden en een soort van intimiteit. Ja, en gezamenlijkheid. Ja, dat is een uitdaging. Ja. Ja, soms kan het helpen als je bedenkt wat zou die gezamenlijkheid jou brengen. Als je het hebt met iemand anders, wat geeft het je dan? Wat zou het brengen? Grappig, want het eerste wat in me opkomt is gezamenlijkheid. Ja. Dat is een groot verlangen. Ja. Als je daarmee verbindt met dat gevoel, als je dat helemaal hebt. Wat er dan iets op?
Ja, dan komt er niet alleen zijn, maar dat is dus de andere kant van gezamenlijkheid, zeg maar. Dus dat is een beetje, bedoel je dat? Denk ik niet. Nee. Maar ik wil het niet forceren om zeg maar daar te kijken of misschien komt er gewoon niet echt iets op. Het kan helpen omdat je dan misschien meer creativiteit krijgt van, dat is wat ik probeerde te brengen, zeg maar, van hoe kan je het in je eentje doen? Want inderdaad, het woord gezamenlijkheid is al zo sterk gekoppeld aan een idee van, met meer dan één persoon. Ja. En het kan zijn dat die gezamenlijkheid je bijvoorbeeld een gevoel van veiligheid geeft misschien. Ja, ik denk het wel. Het geeft, maar ik weet niet wat een gevoel is, een bevestiging, maar ik denk geborgenheid ook. Heb je een idee hoe je die geborgenheid, hoe je dat zou kunnen geven aan jezelf, zeg maar? Nou ja, dat doe ik nu ook wel bijvoorbeeld op de bank met een dekentje. Kaarsjes aan. Zorgen dat het warm en aangenaam is in huis. Lekker eten. Voor mezelf maken. En is er nog iets wat je, zeg maar, nog iets nieuws wat je aan jezelf zou kunnen geven, wat je nog niet al doet, zeg maar? Want ik hoor dat de behoefte is nog een soort van roepende, zeg maar. Ja, dat klopt. Ja. Ik heb ooit een kleine knuffel gekregen van een vriendin van mij toen ik niet zo happy was. Toen zei ze, hier, ik heb een knuffel voor je, dit is fijn. Alleen dat is een kleintje en ik bedenk wel net van ik zou eigenlijk gewoon echt een grote knuffelbeer moeten hebben. Als kind had ik echt zo'n hond, die was echt de helft keer zo groot als ik. Maar gewoon, letterlijk een knuffelbeer, maar dan niet real life, maar voor mij alleen. Dus ik denk dat wel fijn zijn. Ja. En ik stel me voor dat dat wel een B-optie is, zeg maar. Ja, tenminste, ik zie wel een soort van enthousiasme, maar het is niet zo van, oké, dat gaat het allemaal helemaal doen, fixen voor mij. Zo. Het is meer een extra, misschien. Ja. Ja, ik denk dat het zou voor mij een deel zijn waarin ik denk ik contact kan maken met dat verlangen en daar dus voor een deel zelf voor kan zorgen. Namelijk via zo'n beer, denk ik. Ja. En dat vanuit daar een appel doen op iemand anders. Op deze vriend bijvoorbeeld, maar wie dan ook misschien. Minder vanuit een claim komt of vanuit een je moet me nu. Ja. Is dat compleet voor jou zo? Ja, ja zeker. Ja. Dankjewel. Ja, bedankt. Wil je knippen? Oh, wacht, ik heb dus nog iets. Ik zag al dat het op het staan. Een knuffelbier. Ik heb er 2. Oh, jee. Die zijn ook niet groot genoeg, hè? Bijna. Ik weet niet er nog helemaal. So I believe listening is something you cannot really learn from a book. You really gotta practice this. And if you want to do so, you can come to my masterclass. If you sign up within 24 hours after the release of this video, you'll get a 15% discount with the code SPEEDYME, like always. And if you cannot make it to the masterclass, you can sign up for my YouTube channel, so you always know when there's a new video coming up. You can always stay up to date. If you have anything to say, let me know in the comments. And I'd love to see you next time. Ciao!